je wel eens zuivel? Ja. Melk. Vooral eigenlijk. Ik drink niet verder. Ja, en van die ochtendontbijt shakes. IJskoud glas melk in de zomer vind ik verrukkelijk. Ik heb een lactose-intolerantie. Ik drink vaak Optimal en af en toe melk. Vroeger dronk ik heel veel Optimal, maar er zit heel veel suiker in, dus daar ben ik een beetje mee gekapt. Ik drink elke ochtend melk. En waarom? Ja, ik vind het lekker en het is goed voor je botten. Wat is de reden waarom je Optimal koopt? Omdat ik het lekker vind en omdat ik er wel geloof dat het ergens wel goed voor je is. Ben je dan merkgebonden? Ik vind Optimal wel fijn en qua melk maakt het maar niet zo uit. En als u dan melk drinkt, van welk merk is dat dan meestal? Kan alle merken wel zijn, dat maakt niet uit. Meestal van huismerk of van Campina? Vaak Campina. Gewoon melk is van de Melkunie. Als er een merk in de aanbieding is, dan is dat wel heel bepalend voor wat ik koop, ja. Ja. Ze hebben wel yoghurt van Alpro, maar bijvoorbeeld van Campina zo niet. Dan zou je ook wat meer lactosevrije toetjes moeten hebben. Want ik kan eigenlijk niks eten. Hoe zou u het merk Campina omschrijven? Ja, gewoon lekker eigenlijk. Ik kan het niet anders omschrijven. Het is gewoon... degelijk betrouwbaar. Ja. Ja? Ja, het is altijd goed eigenlijk. Optimal. Hoe zou u dat product omschrijven? Het is karnemelk met een smaakje. Als heel erg verslavend. Het is echt heel erg lekker. En vindt u het gezond? Ja, het staat op 0% vet. En wist je dat je er ook mee kan euro sparen met Campina? Ja, dat wist ik, ja. Doe maar niet. Maar dat wist ik wel, ja. Doe je daaraan mee? Nee. Dat doen we. Ja? Ja, ja. Want we willen eigenlijk wel even naar een Fletcher Hotel. Ah. Is het wel een overweging waard als je er weekendjes weg mee kan sparen bijvoorbeeld? Ja, op zich wel. Ja, ik kan het voorstellen. Ja. Het enige wat je misschien spaart zijn de punten bij de benzine. Oh, ja. Dat gaat vanzelf, weet je. Dus dan hoef je niks uit te knippen of noem maar op. Dit is wel 2 minuten, hè? Ja. Nog meer. Nou, succes. Bedankt voor je tijd. Hoi, hoi.